in Huis ter Heide. Daar gingen we met de vrouwenvereniging heen, want daar wie mevrouw de Jong en die sparren letterlappen en handwerken. En dat hier ze ik in een galerij nam zij dat, in een kamer. En daar ben wij geweest. En dat vond ik zo mooi. Ik vond dat, nou ik denk dat zou ik wil willen. Toen overleed zij en toen weer dus fut. Nou en daarna heb ik dit hier aan de wand spiekeren en weet ik wat ding. Hoeveel letterlapen denk je dat je hebt? Niet net. Ik weet het echt niet. Nou ja, over de 100. En al die in plastic verpakt? Ja, want toen ik hiermee begon, deze tafel, dat was een voetbaltafel. De band die zitten hier dan en dit weer de voetbaltafel. Dus de jongens die waren hier aan het voetballen. En op een gegeven moment, toen kreeg dit vorm. En toen zei ik van, jongen, het spijt me wel, maar de tafel die gebruik ik nou. Dus dit is de voetbaltafel. Dat wie in de Beppersezers? De Beppersezers, ja. En ja, dit is net goed om in de hand te hebben. Want dan is het samen raar en wat ik maar. Dus ik denk, ja, hoe moet dat? Ik wil voor Gracielle eten. Het is net zo groot. Wacht even. Action. En dit papier. Dus er binnen verschillende rotjes heb ik hellen en ik heb alle keer inpakt. En zaterdag maar is het ik weer maar is het beetpakken. Wat hing het een mooi jurkje? Dit heb ik gekregen in een doos. We hebben een tasje van een mevrouw. En toen ik die doos uitpakte, nou ja, toen zei hij dit en ik vond dit zo. Want wat mooi. ben dat? Al die sigarenbandjes? Ja, ben alle keer, die ben erop plakt. Op een strookjes. En die strookjes binnen er, nou, ik wil maar zeggen, zou misschien een aanzetten. En ik dacht direct, dit is gebruikt in optocht of zo. Dit weer voor een feest. Dit dusje, dat het in de bedstee altijd, want mijn zusje en ik sliepen in de bedstee. En daaronder daar kon je wel wat spul kwijt. En wij zijn in Jouwer op Skalle geweest, na de oorlog. En toen hingen ze ik nog net van dat mooie spul, want dat is dus wat ze ervoor hingen. Maar toen hingen ze jute en katoen alleen nog maar. Dus Dit is eigenlijk wat jou op een legere squallen maken ja. heeft. Ja. Dit is een bijzonder dwaske. Dit is een bijzonder dusje. En daar is mij begonnen. Dat ik dat echt heel leuk vond, dat we dat maken hingen. Nou, en wat hier hing het, dat is ik een hoop wat ze jong maken, hè. En dat het zo bewaren is. En dat is het.